Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben hier met mevrouw Sadi te DNA. Mevrouw Ansadi, hoe gaat het met u? Gaat goed, heel goed. Ik ben in DNA. Ja, de wetten die op de agenda is afgeblazen, onder andere van de rechter, want er is geen quorum. Sowieso zijn er nog heel wat zaken in die wetten die je afvraagt waarom zoveel haast. Dus dat kan ik zeggen over die afgeblazen vergadering daarnet. En voor de rest gaat goed. Fijn u hier te ontmoeten, daar maak ik er ook gebruik van. Mevrouw Sadi, een probleem te komen wij momenteel over waterleiding. Hoe staat het daarmee? Nou, ik ben blij. De president heeft met veel fanfare daar de opening verricht voor buizen die al bij kans 5 jaar aangelegd moesten worden. Ik had het al toen gezegd, de afspraak was paraat met die weg, eenmaal ze bezig zijn. Nu moeten ze weer opnieuw graven, maar no sweat, al wat er ook komt, dus niet breed. Maar u vroeg mij, men beweert ze zijn gestopt, machines zijn weg. Daar kan ik geen antwoord op geven. Ik heb een paar keren de directeur van SWM gebeld, geen respons. Maar ik ben positief. Laat de regering de draad oppakken. U weet, de voorgaande regering met voorbereiding al vanaf 2016. U kent de bulldozer, de heer Marlon van waterleiding. Wat hij allemaal heeft bereikt, landelijk. En als voor 3/4, bijna voor 80% water in Komwijnen alleen maar het vervoeren van het water nog afgemaakt moet worden, dan zeg goed zo, de regering staat ook niet doet. Maar de telefoons die ik krijg van wel eens of niet eens doorgaat, ik probeer informatie te krijgen van de directeur, maar no response. Maar ik juich het toe. Liever gisteren dan morgen. Vele kwaad is al geschied dat het zo lang heeft geduurd. Maar ik sta positief. En mevrouw Sadi, hoe staat het met de brug te Laricontre? Oh, ja, god. Men maakt er natuurlijk een hele poeha, positief, negatief.
Maar ik kan u wel zeggen, als ik dat geheel bekijk, ongeluk bij een ongeluk. Ik ging op het veld met mijn ondersteuners. U weet, landelijke evenredigheid. Ga je over heel land. En dat waren ook een van de werken om huis aan huis te doen. En ja, je ziet zoveel gammele bruggen, maar je verwacht niet dat het in elkaar zakt. En als dat is gebeurd, wat is je eerste reactie? Dit moet opgelost worden. Alleen maar het kijken naar die brug, voordat het in elkaar is gezakt. En naar het gebouw waar de mensen woont. Ik denk niet dat iemand daarvoor kiest. Een dak boven je hoofd, infrastructuur, op zijn minst ongelukken te voorkomen, kiest niemand ervoor. Maar het zijn de situatie en het is niet voor een ieder weggelegd om een riante dak boven hun hoofd, een riante infrastructuur, in dit geval een brug over een sloot, afvoer. Het is gebeurd en het enige wat je kan doen, hoe help je die mensen op dat moment? Ik ben zeer erkentelijk, meneer Wortel en zijn team daar op Domburg. Want toen het gebeurde had ik gelijk gezegd, wie is de verantwoordelijke hier? De structuren van de partij, gelijk oppakken jongens. Geen discussie. We naderen de avond, maar morgenochtend is daglicht. En ik moet niet jokken, ik krijg feedback. 9 uur waren ze materiaal gaan aanvoeren, timmeren. Dus tegen 1 uur kreeg ik het resultaat van die brug. Van hieruit bedank ik de coördinator, meneer Wortel, en zijn totale team. Dat ze slagvaardig, dat krachtig heeft getoond. En wanneer ik zeg een ongeluk bij ongelukje, de bewoner is heel blij, gebeld, heel emotioneel. Maar het gaat erom, maakt niet uit. Of ze NDP'ers waren of whatever, het zijn Surinamers. En in zo'n noodsituatie, daar moeten we niet naar denken. Gelijk handelen. Dus dat was het over de brug. En je ziet het, wat ze er allemaal van maken. Ik stond gisteren nog hier met minister Noor Mohamed. En natuurlijk iedereen van meneer Noor Mohamed. Waarom was er geen inschrijving over die brug? Ach ja, dat is alleen maar een leuk nootje naar het hele gebeuren. Maar de essentie is, de NDP zal niemand in de steek laten. Dat moment waar urgent en waar prioriteit gegeven moet worden. Mevrouw Sadi, tenslotte, eigenlijk moet criminaliteit nu in Suriname gaan verminderen, want we hebben mooie Ford pick-ups gehad, Isuzu. En er zijn vele dingen die gezegd worden op social media. Ik denk dat u ze heeft gelezen. Wat vindt u van de investering die deze regering heeft gemaakt binnen de KPS? Wat ik kan zeggen, er is zoveel op social media, maar ik heb altijd een opvatting, een kwart, een heel, een half waarheid. Maar ik heb wel via de media van de autoriteiten dat de mensen met benzineproblemen zitten. En uiteraard, we hebben hier gegeld, er moet behoorlijk investering bij het korps politie. Dat tenminste de mensen niet alleen een goede wagen en een wagen hebben is één. Maar dat er ook wordt toegezien dat er ook benzine. Als het goed is, hou het ten goede hoor, want er komen zoveel berichten vanuit social, vanuit de overheid. Je filtreert ze, maar wat de problemen over benzine, dat is een probleem, begrijp ik. En de vele corruptieve zaken die zijn aangehaald, wel eens niet eens die auto, meer of minder, wie wel of niet een jang heeft gemaakt. Dan vind ik, regering komt naar DNA. Als het ruis is, leg het uit. En DNA. Transparantie. Dat is mijn motto. Dat weet u. En wanneer nu regeringen zoveel doen, van waterkort voor de verkiezing, van dit, dat, over medicinaal kwestie, noem maar op. Het is een beledigend naar het volk. We komen nog op terug als DNA. Tenminste, het is nog niet eens op de agenda. Kwestie het uitverkoop van het land.
Dus ik zou bij deze willen zeggen, regering, kom naar het parlement. Geef uitleg. Dan is er minder ruis. Ook over die kwestie van die wagen, of het te duur of niet, of wie wel njang heeft gemaakt of niet. Kom het hier uitleggen. Dat is wat ik ervan kan zeggen. En ik herhaal, Monikata, kwestie government. Het gaat nog blijven duren tot 2025. Want ik heb het antwoord nog steeds niet gehad. En daarmee wil ik eindigen. Ik zou zeggen, het weekend nader, be careful. En u ook als jonge Surinamer, wees eerlijk en oprecht. Dank je. Kijkers, dat was mevrouw Ansari. Ik ben Krishna Lakpat van Cultuur TV en ik wens u een fijne dag verder. No hoor not lo, tambri pinus refi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. www.culturo.com for the generation then.